zinnen zodat u het meer en meer terugkomen. En ik vond dat positief. En wat ik positief vind, is dat die zinnen de komende dagen dat ik bijblijft en dat we een droogwaarperiode krijgen onder een hege drukgebied. En wat bij de tijd van het eer past, is in de nachten 1 of 2 graden frost. En wat ik bij de tijd van het eer past, is het einde van de meteorologische winter. Want morgen is het de laatste dag van de meteorologische winter. En vrijdag is de eerste dag van de maaitijd nevens de waarkunde. We zullen zien of het waar er wat bij past. Joen en vannacht, ja, helder waar, rustig waar. En dus een temperatuur om en bij de min 1, min 2 graden, steeds maar lichte frost. Op de eiland 0 of +1. En de min is er haast net. En de combinatie van helder waar en afkwolling houdt ik de kans op mist. En die kans op mist, mooi, frost, houdt wij de kans op gladens. Dus een dubbele waarschuwing voor het verkeer. Meneer, beginnen we met de kans op gladens, autoruiten, scrabien en mist. Maar hoe daar komt de zinnen erbij. En dan rint de temperatuur op naar zo'n 6 graden. De wind uit het noorden en noordoosten waai, zwak of matig, de terug viel het nog aan. Maand de nacht weer meer bewolking en een temperatuur boven 0. Fruitje, naar vrijdag, sneeuw en sneeuw, droog waar. Zinnen, maar op sneeuw ik een protte bewolking. En vierdens een temperatuur hoe daar om bij de 4 of de 6 graden heen. In de nachten 0 of min 1. Ja, soms even wat lichte frost, maar ik zei al dat jij het bij de tijd van het hier. En hoe het verder uitpakt begint tak een beetje, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.